Nou nog lege velden, maar 6 clubs zullen het in de meiditie in elkaar opnemen. Het gaat om de haatklasser Boetenpost en eerste klassers Blauw-Wit 34, Broekster Boys, FC Burgum, Drachter Boys en Ljoute Zweltjes. Als de KNVB straks zei van de competitie wordt net hervat, dan gaan wij 5 clubs benaderen om mei-us een soort van mini-competitie te spelen. Daardoor het eerste alwetal en het tweede alwetal gaan wij een hele competitie spelen. En dat gaan wij in een week of 6 gaan wij dat spelen. En juist hoe dat initiatief is gedoog. Deze eerste klasser, VVC Robben, valt dan boeten de boord. En dat verwijten ze net de initiatiefnemers van zo'n mini-competitie, maar het voetbalbond KNVB. Het ontbreken van die regie van de KNVB leidt tot de initiatieven die we nu zeggen. En her en der ontstaan hartstikke leuke initiatieven, mooie competities van 6 ploegen, van 8 ploegen. Ik heb daar alle lof en waardering voor. Alleen nog, het betekent straks dat Haantje de Voorsten, die hebben straks al hier een leuke competitie. En als de KNVB straks maar een alternatief komt, dan zeggen ze die ploegen al hier, lid maar gaan. Er valt ik wat te winnen. Een haatsponsor had op prijs heel tas zijn in die mini-competitie van Boetenpost. Gelukkig hebben we een prachtige hoofdsponsor hier bij Boetenpost. En die wie ook enthousiast. En die had een paar prachtige yieldprijzen beschikbaar gesteld. De KNVB is er voor alle clubs. En het gaat hier om samenhorigheid van de clubs onderling. We moeten straks maar zien allen een alternatief hebben. Nevens het voetbalbond KNVB wordt de kans dat de eerste seizoenshelte op 10 of 11 april weer aanmaken wordt, hield dit Lietser. Zij vinden dat ze maar ideeën van een regiocup genoeg duidelijkheid jou. Is dat dan net concreet genoeg? Nou, als je de invulling van die regiocup, daar is nog niks zo bekend. Ze hebben alleen nog aankondigd, nadat er al van dit soort initiatieven ontstaan, hebben ze aankondigd, wij komen maar iets. Alleen nog het probleem is, ze zeggen daarbij, het is vrijblijvend. Orenclubs jou om te wachten op een definitief besluit van het voetbalbond. Hoe die zaak ben ze het wel niet is, dan moet zo vlug mogelijk weer een balrolje op de veld.